Ja, dat is wat mensen denken dat een gouverneur doet, liggend op een bank en dan Limburg besturen en zo af en toe wat bellen met mensen en wat computeren. En jammer is dat denk ik ook van jullie jongeren van 12 tot 18 jaar, dat jullie de hele dag op de bank liggen en niet actief zijn en chillen en met computers bezig zijn en gamen enzovoort. Maar de praktijk is echt heel anders en ik ben al heel wat jongeren tegengekomen die naast hun werk op school, dat ze ook nog een bijbaan hebben. Overal en ik ga er nu weer een paar ontmoeten, dus kom even mee, dan zie je zelf dat van jullie doelgroep, van jullie leeftijd heel veel mensen werken. Kom even mee. Ik sta hier met twee dames die werken met potten, met pannen, met botten, met schedels, etc. Spannend denk ik. Gaan we even kijken wat jullie doen? Ja. Kom, ga even mee. Zeg, dat is allemaal heel fragiel werk. Best een beetje fijn met de hennetjes, of niet? Nee. Zou niks aan te vallen? Nee. Nee? Oh nee, ja, de wedstrijd. Dat waren dus ook allemaal Limburgers, of niet? Je weet van meteen wat het is? Als hij achter Ja. iets dikker is, dan is het meestal een man. En Ja. als die wenkbrauwen gaat dikker zijn. Ja. Kijk eens, dat zien de eerste Limburgers. Dat vind ik u beter goed zien dan deze. Hoor. Dus dat betreft, hoeveel foto's maakt ze dan daar? Ja, deze we moeten ook Die ganse dingen, die moeten allemaal gebeuren. Ja. En als we dan met Klaus in doen, dan doen ze weer. Ja, een beetje luguber hè, in een kelder met, met allemaal met die schedels en die botten. Maar het moet ook gebeuren hè. Ja. Dus, Dus we letten voornamelijk de roos op hoe die eruit ziet, zeg maar. Ja. Of die mooi ver naar buiten al staat. En Ja. men let ook op de binnenkant, dat die niet te spits is. Ja. Dat is mooi afgerond boven. Ja, en Maar zo'n roos is dus nog te vroeg om te plukken dan? zo'n roos is inderdaad nog te vroeg om af te knippen. Ja. Ja, hoe weet je dat allemaal toch? Ja, ervaring. Ervaring, hè? Ja. Zeker. En goede leermeester. Die kan, ja. Ja, ik kan niet helpen, ik heb geen handschoenen aan, dus het gaat altijd heel makkelijk. Dus ik heb ook een goed excuus. Dus je gaat deze pas plukken als de blaadjes, als de bloem is open gegaan. Als die mooi krult en iets verder open is. Okay. Ja, en mooi afgerond is en niet meer zo spits. Ja. En hoe lang duurt zoiets, zo'n roos? Zou die nou morgen pluk klaar zijn, denk je? Ja. Plannen voor later, wat je wil gaan doen? Ja. Ik doe op dit moment de opleiding zeevaart in Amsterdam. Ja. Dus officier Op de grote vaart? Ja, op de grote vaart, op de cruiseschepen. Terugkomen hier voor het Ja, ik zit door de week, op maandagochtend reis ik terug, reis ik heen en op vrijdagmiddag kom ik terug en in de weekenden werk ik. Ja, fantastisch. Mooie combinatie. Ja, precies. Ja, heel leuk. Ja. Nou, heel veel succes. Ja, de grote vaart kan ik je in Limburg niet aanbieden. Nee, helaas niet. En veel water, maar toch niet van die grote schepen. Toch niet. Ik doe van alles met websites, fotografie, video, daar een beetje combinatie mee. Ja. En vooral met jongeren bezig zijn. Ja. Eigenlijk een nieuwe lading creëren van creatieve mensen. Ja, het betaalt goed, alleen je bent wel afhankelijk van de opdrachten en er gaat veel tijd in zitten. Ja. Buiten alleen een opdrachtje ben je continu aan het nadenken, ben je ermee bezig. Ik zou het natuurlijk heel interessant vinden om het internationaal te doen, of in ieder geval met mooie bedrijven die overal liggen, want een bedrijf kan hier liggen of ergens anders, dat maakt me niet zo veel uit. De mogelijkheid van stages of begeleiding voor jongeren bij bedrijven, zodat ze eigenlijk dat die stap minder groot is. Ik heb die stap dan 2 keer kunnen zetten om ergens een stage of begeleiding te krijgen. Alleen dat lukt niet iedereen en dat zou wel mooi zijn als dat iets zou zijn dat kinderen kunnen groeien. Ja. Nou, leuk, fijn dat ik even met je mocht kennis maken. Ja. Je ziet het, jongeren op allerlei manieren actief. Helemaal niet chillen op de bank, of daar heb je maar geen tijd voor geloof ik. Nou, weinig en anders maak ik er tijd voor. Daar maken we tijd voor. Nou ja, dankjewel en heel veel succes met het werk.
vakantiewerk. Vakantiewerk? Ja. Ja, 2 weekjes. Ik ben nu Vanaf- bezig met de verhuizing. Oh, ja, ik zie je rond een half uur. Ja, dat gelukkig wel. Ja. Dat ben ik hier ook. Ja. En heb je al, waar gaat het geld dan op, weet je dan al? Dat ben ik nu aan het sparen, want ik ga voor mijn rijbewijs. Ik ga het leger, dus militair. Ja. Dus dienst. Ja, want ik heb begrepen dat je vakantiewerk doet. Ja, dat klopt. En hoe is dat zo gekomen? Mijn moeder die werkt hier. Oh, kijk, dat is het. Word je als vakantiewerker anders behandeld, denk je? Of? Ja, ik denk dat mensen wat minder verwachtingen hebben. Dus, Ja. nou, ik studeer rechten, dus ik zou wel bij voor een advocatenkantoor of zo willen werken. Ja. Maar ik heb ook niet het gevoel dat er heel veel goede in Limburg zijn. Dus, ja. Banen regelen, Ja. hogerop, de jurist. Precies. Dat zou heel mooi Ja, zijn. dat zou mooi zijn. Ja, oké. Ja. Dus aan paardrijden, dus hij gaat ook buiten rijden nog. Ja. Maar er zijn geen goede ruitenroutes in de buurt van waar ik woon. Ja. Dus Want jij woont waar? in Stijn. In Stijn. Nou, jullie hebben het gezien. Actieve jongeren die werken in allerlei fabrieken, sectoren in Limburg. Daarmee ook eigenlijk zijn jullie heel actief voor de Limburgse economie. Blijven zo, zou ik zeggen, want Limburg kan jongeren, actieve jongeren goed gebruiken. Ja, en als je dan hebt gewerkt veel gedaan hebt, dan is het helemaal niet erg als je dag eigenlijk op de bank doet. Er is echt niks mis mee met dat een beetje op de computer zit. Heb je ook tips voor Theo? Laat rustig komen, bijvoorbeeld via dit apparaat. Dankjewel.